Bij ons Winementries aflevering 49. Vandaag gaan we naar België. Het leuke van het feit dat in Nederland en België steeds meer wijn wordt gemaakt is natuurlijk dat je niet meer zo ver hoeft te rijden om het allemaal eens met eigen ogen te zien. Ik had het gisteren al over de wijnroutes in de Achterhoek. Gaan we van de zomer zeker eens doen. Maar een tijdje terug zijn we eens afgereisd naar Riemst in België. Naar wijnkasteel Genuls-Elder. En zoals ze in Frankrijk wel eens kunnen overdrijven en elk huisje of schuur al gauw een château noemen, is hier niets te veel gezegd. Dit is echt een kasteel. Genuls-Elder is met maar liefst 22 hectare wijngaard het grootste wijndomein van België en het enige wijnkasteel. Vrienden van ons die in België wonen waren al eens geweest en zeer enthousiast over de wijnen en de ontvangst van eigenaar Jaap van Renesse. Vader Jaap was helaas niet aanwezig. Wij moesten het doen met dochter Joyce Kekkeu van Renesse, maar daar waren we ook heel blij mee. Ik zou zeggen, welkom op het wijnkasteel in de Haspengouw, Limburg, aan de Belgische zijde van de grens. We hebben hier 22 hectare wijngaarden, Chardonnay en Pinot Noir druiven. En we maken zowel witte wijn als rode wijn, als ook mousserend, wit en rosé. En we hebben zelfs een eigen stokerij waar we ons Limburgs levenswater stoken. En ik zou zeggen, gezondheid en laat het smaken. En dat deed het. Joyce is de wijnmaker, de keldermeester van het domein en heeft ongelooflijk veel verstand van zaken. We zijn er een paar uurtjes geweest en ik heb het gevoel dat ik in die uurtjes meer heb geleerd dan in een hele lange periode ervoor. Heerlijk om mensen tegen te komen die zoveel passie en kennis van zaken hebben en het dan ook nog allemaal zo helder uit kunnen leggen. Ik kom in Frankrijk of Italië natuurlijk ook dit soort mensen tegen, maar mijn Frans of Italiaans is niet goed genoeg om echt tot de kern van de zaak te kunnen komen. Joyce spreekt gewoon Vlaams en dat is toch wel heel makkelijk als je zoveel te vragen hebt. Niet alleen ik kan u van harte aanraden het wijnkasteel te bezoeken. Het is dagelijks geopend van 9 tot 6, behalve op zon- en feestdagen en tussen 25 december en 2 februari. Je kunt er alle wijnen degusteren, zoals dat met een mooi woord in België heet. En erbij zijn ook heerlijke hapjes te bestellen. Maar ook op de website is een schat aan informatie te vinden. Het kasteel kent een rijke historie waarvan uitgebreid verslag wordt gemaakt op de site. In de technische info is te lezen dat in 1991 de start werd gemaakt met de aanplant van 2350 druivenstokken op een oppervlak van 4500 vierkante meter. Nog geen halve hectare. Maar er werd gestaag uitgebreid. In 1993 stond er 6 hectare, in 2000 al 14 en inmiddels staan 22 hectare aangeplant, waarvan 18 Chardonnay en 4 hectare Pinot Noir. Gemiddeld wordt er momenteel 110.000 flessen op jaarbasis geproduceerd in de verhouding 60% droge witte Chardonnay, 25% witte mousserende Chardonnay en 15% mousserende rosé of rode Pinot Noir wijn. Morgen meer over de wijnen en Genuls-Elder.